De Nederlandse hockeyvrouwen hebben zich zaterdag met een 2-0 zege op Zuid-Korea geplaatst voor de finale van de Champions Trophy. Daarin speelt Oranje zondag opnieuw tegen Zuid-Korea. Start. Ja, dat klopt. Het was een erg snelle start met heel snel een goal. Nou, dat is natuurlijk wel fijn. We zijn meteen 1-0 voor. Dus, maar goed, en morgen moeten we gewoon weer scherp goed starten. Zorgen dat we de bal in het team houden en dan moet het goed komen. Had jij al eens eerder tegen dit team gespeeld? Nee, nog nooit tegen Korea. Hoe vond je dat? Ja, het was natuurlijk wel heel leuk. Dus het is sowieso echt een super geweldig toernooi en super leuk dat ik hier sta en gewoon minuten maak. En echt geweldig. Tegen wie had je nou liever gestaan? Tegen Argentinië morgen of tegen Korea? Nou ja, had me niet zo uitgemaakt. Ik was er verder niet mee bezig. Wij spelen gewoon deze wedstrijd en die willen wij gewoon winnen. En dan aan het eind zien we wel tegen wie staan. Ik wist ook niet dat toen het afgelopen was dat het Korea was. Eigenlijk. Nee. Ja, ik zat naast die Argentijnse meiden, die waren erg teleurgesteld. Is het nou zo, je bent nieuw in dit team. Is het zo dat je er meer ingroeit gedurende dit toernooi? Ja, voor mij wel. Ja, nee, ik heb dat misschien sowieso even nodig. Je staat toch voor het eerst op een echt internationaal toernooi met het echte nationale team. Dus dat is natuurlijk sowieso heel gaaf, heel spannend. En naarmate de wedstrijden vorderen, kom je er wel veel meer in en zit je lekker in de groep. Dus dat maakt het wel fijn. Ja, is het toernooi eigenlijk afgelopen? Ja, waarschijnlijk wel. Maar dan heb ik alles gedaan wat ik eraan heb kunnen doen. Dus, gewoon nul gehouden en met vol vertrouwen naar morgen. En morgen is mijn taak net zo belangrijk. Dus, Ja, want wat is jouw taak dan? Nou, morgen is het aan mij om te zorgen dat Joyce, dat voor zover ik daar invloed op heb, Joyce een goed gevoel heeft en gewoon goed gaat presteren. En dat het team morgen klaar is. Ik denk dat het vandaag een belangrijke wedstrijd is waarin ik natuurlijk ook gewoon veel dingen gezien heb. En in de evaluatie kunnen we daar met z'n allen weer wat mee doen. En daar zit ook mijn bijdrage in.